Men stond zondagmiddag in de rij om Helga Cornelissen te feliciteren. In de Oesterham in Oostrum was voor de tweevoudig Limburgs boetekampioen een receptie georganiseerd. Ja, nou, dit is natuurlijk super geweldig. Het was van tevoren, ja, we willen een receptie voor halen. Wanneer had het tijd? Nou, ik heb de middag nog en ik heb de middag en de avond. En uiteindelijk vanmiddag koos ik gewoon hier zien. En anders had ik wel wat afgezegd. Maar ja, ze hebben echt, mijn vrienden en het dorp Oostrum hebben volgens mij een superleuke receptie opgezet. En ik schaam me bijna dat ze alweer iets voor mij moeten doen, zeg maar. Maar volgens mij gaat het wel hier leuk weer. Ja. Hoe komt zoiets tot stand? In principe denkt de eerst nou over het typetje en dan hebben we nagedacht over het typetje camping. Ja, dan ben ik er toch wel een paar jaar mee bezig. 2 jaar eigenlijk ongeveer, want dan 2 jaar geleden heb ik gewonnen met een andere buurt. En toen ben ik daarna aan een nieuwe begonnen en dan moet er eerst wat ideeën, wat past er bij een camping. Ja, en uiteindelijk moet het dan gewoon groeien naar een mooi verhaal en dan gaat het uitproberen. Dus het gaat van tekst naar ook echt spelen en dan bijschaven. En daar gaat uiteindelijk best wel veel tijd in zitten. En ik moet zeggen, doe je dat allemaal zelf, ook die tekst schrijven dan? Want daar ben ik echt een beetje nieuwsgierig naar. Nee, dat snap ik. Nou, ik vind tekst schrijven echt het moeilijkste wat er is. En we hebben een buurtclubje in IJsselstein, dat heet de Buurtacademie. 15 jaar geleden ongeveer opgesteld. En daar zitten we met een hele groep buurtredners bij elkaar en we helpen bij elkaar vooruit. Dus ik kom met ideeën en dan zeggen anderen, ik heb dit nog wel of dat, of dit zou ik wel doen of dat niet. En zo groeit die buurt. Ja, en ik ga bij mensen tussen de dingen uitproberen en ik vraag andere collega's. En op die manier komt het tot stand. Ja. En dan zijn ze meteen enthousiast? Of hebben ze ook wel iets van kritiek daarop dan? Of wat je moet schaven? Ja, tuurlijk. Daar ben ik ook blij mee. Dat zou ik zeggen, nou, dit vond ik niet zo. Kan misschien ook wel anders of beter. Maar uiteindelijk had ik nog niet eens zo heel veel vertrouwen in mijn buurt toen ik naar de voorrondes ging. En toen sloeg hij toch super aan in de voorrondes. En uiteindelijk dus ook in de finale. Maar ja, er blijven plaatsen waar het minder aansluit en plaatsen waar het fantastisch aansluit. Dat haalde toch. Ja. Ja, hoe kan dat dan eigenlijk? Want soms moeten mensen echt lachen, maar soms zeggen ze oké. Ja, precies. Maar dat is ook het verschil in mensen. De ene helpt ervan en de ander helpt er minder van. En ja, op de ene plaats sluit het heel goed aan en de ander minder. Ja, ik heb inmiddels geleerd dat dat gewoon kan en dat dat normaal is. En dan heb ik nog een vraagje eigenlijk. Improviseer jij dan of is het altijd precies hetzelfde? Nou, de tekst is in principe ongeveer hetzelfde, maar inmiddels draai ik zo lang mee dat het ook wel lukt om een beetje te improviseren en te reageren op de zaal. Of eens wat anders ertussendoor te doen of een stukje een al de buurt erbij te pakken. Maar in principe heb ik wel een tekst waar ik ongeveer aan vasthoud. En nu ben je helemaal on top, laat maar zeggen, topic. Heb je al een idee misschien voor een volgend jaar, over 2 jaar? Of durf je daar nog niks over te zeggen? Er komt al van alles zo voorbij, maar ik heb nog niks. Ik ga eerst maar eens even genieten van dit. En Connie van de camping moet ook nog echt groeien. Dat is ook nog niet af. Een paar jaar geleden had ik Lily en ik vind dat Lily de Grote, die is nou af. Daar heb ik een paar jaar. Dat loopt nou zoals het moet lopen. En Connie, ja, dan kan ik nog steeds aan bijschaven. Dat is nog niet af. Nee.